Na 6 jaar komt er een eind aan mooi werk Dokkum. Troch de coronamaatregelen is het net mogelijk om de eurometer afstand te waarborgen tijdens onder andere workshops. Daarom hebben ze besloten om er een punt achter te zetten. Maar wat is mooi werk Dokkum eens? Dat is eigenlijk een maatschap. 6 jaar geleden ben ik met Elze hebben we de maatschap Mooi Werk Dokkum bedacht. Toen zijn we dit pand gaan huren. Ik werk hier op mijn atelier en ik maak sieraden. Voornamelijk sieraden. En eigenlijk alleen maar in goud en zilver. En heel veel opdrachten. En heel veel dingen vermaken. En zo heb ik op dit moment, ik meen iets van 8 of 9 opdrachten liggen. Dus dat is best een hele leuke klus. Ik doe hier het kleigedeelte in de winkel. Hier heb ik mijn draaischijven staan. En hier maak ik mijn gebruiksgoed vooral. Ik ben een echte draaier. Ik heb een klein uitstap ook wel naar boetseerwerk. Dat doe ik ook wel, maar dat heb ik niet hier in de winkel. Beide ateliers zetten haar hun werkzaamheden wel verder, maar net meer in Dokkum. Toen een paar maanden geleden natuurlijk duidelijk werd dat die 1,5 meter regel echt nog wel zou duren. Ook het komende jaar, zeg maar. Zag eigenlijk vooral ik het eerst niet zitten om les te geven op die 1,5 meter. En ook voor de cursisten om die 1,5 meter afstand te kunnen houden. Ik moet het toch ook qua inkomsten, zeg maar, wel ook van de wat grotere groepjes, groepen. En dan spreek je over 6 tot 8 of 10 mensen per workshop, zeg maar. En dat zag ik niet meer zitten, omdat dan wordt het zo om elkaar heen gedraaid. En, dus toen dacht ik, dan kan je wel allemaal kleine workshopjes gaan geven, hè, voor 2 personen of voor gezinnen, dat zou nog wel kunnen. Maar dan moet je bijna elke dag wel dat soort workshops gaan geven. En dan heb ik eigenlijk niet voldoende ruimte om mijn eigen werk weer te maken. Dan ben je alleen maar aan het lesgeven. En dat is ook niet de bedoeling. Ik denk dat Dineke er langer over heeft nagedacht dan dat ik erover na hoefde te denken. Toen Dineke er eigenlijk mee kwam, was het voor mij eigenlijk ook prima. Gelukkig hebben we thuis een atelier ook, waarin ik nu ook, daar staat ook mijn oven en daar glazuur ik ook. En dat ga ik nu zo aanpassen dat ik toch thuis ook, kan ik zeg maar maximaal 3, hooguit 4 mensen hebben op goede afstand. We hebben een hele fijne tijd gehad, ongelooflijk fijne tijd gehad die 6 jaar. En leuke dingen meegemaakt. En nu gaan we thuis verder.